Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joert mij optredens onder oren van No Saint, de rapper Raptiel, Zea en een leuke band uit de jaren 80, The Bills. Been way too long. Yeah, and I've seen riders night. Then I've traveled too many roads just to get away from our fight. Let me tell you, my sweet love, if you like, you can stay, but I will pack a little bag and be on my merry way. There ain't no way for us to be in love. There ain't no way we both agree we had enough. And if love come again, knocking on my door, and I will tell it, leave me alone, 'cause I don't want it no more. There ain't no way for us to be in love. There ain't no way we both agree we had enough. We both agree we had enough.
Ja, wat een begin van deze aflevering van Noorderwien. Sipke Visser en zijn muzikale maten met No Saint. Ze bent er ook dwaan bij de opnames en het screwen van een volledige plaat. En daar gaan we straks ook nog even over praten. En ze zullen nog meer noemen ze spelen. Dus ja, daar ben ik alleen maar blij van. Mooie Americana en country dus in Noorderwien. Dan zijn we de oorsters dit, maar dat vind ik fantastisch. Dit is Raptiel, live in Noorderwien. Dames en heren, welkom. Het is je beste vriend, a.k.a. je Frieske daddy Reptiel. Volgende week vrijdag 2 februari een grote show in de Neushoorn. En jullie zijn allemaal welkom. Hoi Hendrik. Hey, wat ik zit met je mam op een jetski. Baby don't test me, ik blijf scoren net als Messi. Doe je girl op de backseat, steun mij net als back me. Stop nu, want dat werkt niet. Niemand doet die shit als ik. Beste Reptiel, ik heb je gemist. Ik fik met je mam, ja ik geef haar een kiss. Want je weet wie ik ben, ja je weet wie dit is. Als chillen is ook geen probleem. Ik ga er wel hinnen, want ik kom net alleen nog. Want ik heb Berenburg En Dunkers. Berenburg en Dunkers. Als ik wel chillen is ook geen probleem. Ik ga er wel hinnen, want ik kom net alleen nog. Want ik heb Berenburg en Dunkers. Berenburg en Dunkers. alle vanken zeggen ja tegen zon en maan. Ja, Je weet dat ik lekker ga. lekker. Ik wil geen echte baan. Of wie is jong en bijna kaal. Drankje in en drankje uit. Wil geen fruit, wil niet naar huis. Kom muziek, ja ik pomp het luid. Ik ben op cheese, ja ik ben op buit. Want als er wat is, ja ik kom bij je. Ik ga dik, toch moet ik kleine. Ik ben de shit en dat zijn feiten. Ik kom thuis en ik whine en dan je. Ja ik wil je zo graag. Jij bent de baas. Ik ben de klant. Dus ik wil kaas. Als die vanken wel chillen is het geen probleem. Ik ga er wel hinnen, want ik kom net alleen nog. Want ik heb Berenburg en Dunkers. Berenburg en Als die Dunkers. vanken wel chillen is het geen probleem. Ik ga er wel hinnen, want ik kom net alleen nog. Want ik heb Berenburg en Dunkers. Berenburg en Dunkers. Schat, heb je suikerbrood? Schatje. Want ik heb wel genoeg. Of is het toch dat Berenburg dat in je lichaam moet? Doe je Frieske jurkje aan, want dan staat je veel te goed. En dan proost we op het leven. Met oranje koek, nog één keer Als die de vanken wel vrij. chillen is het geen probleem. Ik ga er wel hinnen, Hoe is want het, ik kom Hendrik? net Goed, alleen hè? nog. Want ik heb Berenburg en Dunkers. Berenburg en Dunkers. Vanken wel chillen is het geen probleem. Ik ga er wel hinnen, want ik kom net alleen nog. Want ik heb Berenburg en Dunkers. Berenburg en Dunkers. Berenburg en Dunkers. Berenburg en Berenburg en Dunkers. Berenburg en Dunkers. Het blijft de eeuwige discussie, is nog Raptiel of Reptiel. Goed, ik zal het hem straks zelf even vregen. Martijn in ieder geval zal een mooi feest horen in Neushoorn in Kwappen. En hij komt mij een nieuw album uit. Dus Raptiel of Reptiel, we zullen het straks even in de groep gooien. Goed, hoe live concerten sprutsen trouwens. Dit wordt wel aardig. Schroet alvast in de agenda. 2 februari, dat is qua die dus. De Talentenband in concert. Daar zit een verhaal achter. En het verhaal zal die worden door mijn gast op de bank. Anneke Heemstra, mooi de best, welkom. Wat voor Janne wordt het? En eerst bij de oren Talentenband. Of wat voor band Ja, had het eigenlijk? het is de Talentband. En het is een band met speciaal onderwijs. Dat is Sinne en de Piet Bekkerskwallen. En die bestaat dit hier het zien hier. En daarom jou wij volgende week sneur een concert in Theater Snits. Wat voor talenten zitten erin? Dus meestal mijn beheining ook, hè? Ja, mijn beheining. En ja, als ze daar op het podium staan, dan is er geen beheining. Want dan gaan ze het volle bast, gaan ze zongen en muziek maken zien. En ja, ze zongen, ze bespelen instrumenten. Er is een leerling die drumt. En ik maak percussie-instrumenten. Dus ja, wij zeggen van als ze daar op het podium staan of wat we oefenen, dan is er geen beheining. Doen ze altijd mij om dat soort muzieklessen? Of had dit echt alleen maar te krijgen met het concert eigenlijk? Nee, wij gaan elke vrijdagmiddag gaan wij altijd naar de muziekskwallen in Snits. En maar leerlingen van Sinne en de Piet Bekkerskwallen. En dat is dus voor leerlingen die het heel leuk vinden om te zongen en om te spelen. En dat doen we dus elke vrijdagmiddag van 1 tot 2. Maar als grut optreden, deze dus. Ja, omdat we het zien hier besteden, vonden wij dus wel dat wij grut uitpakken moeten. En ja, dat is volgende week een vrijdagmiddag Ja, van 12 tot 1. Best wel wat zenuwachtig of net?
Ze hebben vooral heel veel zin in. Ja. En wij ik. Nou ja, er mag nog wel wat. Mensen zonder een beheiding houden een schroom, hè, zo'n podium en dan met je dingen maar even eraan. Ja. Dus hield dat ook voor deze band of gaan ze dit- juist dit net zo is- volle Het is drempel? natuurlijk wel spannend. Maar ja, ze hebben vooral heel veel zin in. Ja. En wij ik. Ja, ik heb je Als voorstellen. begeleiders. Ja. Wat voor noemen ze door ze? Leef, Engelbewaarder en ja, heel volle popveskes. Ja, precies. En pro de Nederlandstalig of zit daar Ja, net ik zo? een Engelstalig veske. Dat zong ik een leerling van Sinne, Ja. van de Lion King. Dus ja, wij hebben er heel veel zin in. Ja, en er mag nog steeds repeteerd worden of net? Of gaan ze het er al een Je beetje hoort wie de generale. in? En dat gaat hartstikke best. Dus dat komt vast kleren. Ja, meestal maar het andersom. Een slechte generaal, Ja. maar goed. Ja, nou, Bij ons gaat het altijd goed. ik vind het ontzettend leuk initiatief. En leuk dat het voor die band ook een podium is. Ja. En wordt dat belangrijk alleen maar positief. Ik heb me voorstellen dat mensen denken, ja, dat is alleen voor de familie en wordt buggeliering. Maar dit is ook voor iedereen met daarheen gewoon. Vies ik net? Ja, vind ik wel. Iedereen die het leuk vindt, liet je hem verrassen. Het wordt een groot feest. Dat is ook zin. Het is Ja. al je spontaniteit, Ja. enthousiasme. Ja, echt weer. Ja. Dus Net stenen maar erheen. ja, en kom op tijd. I'm komen willen, want vol is vol. Ja, 12 februari, Saturday Again. De talentband in concert. Nou, dat feestje zal wel helemaal goed komen. Dank u wel, Anneke. Leuk Graag dat je er gedaan. wist. En dat mag gauw heen zoek zitten. Dan gaan wij in de uitsturing naar ja, een fantastische muzikant. Hij had een prachtige plaat uitgebracht in november. Oran hier. Beginnen nog wijdelijk hoe praten in kwarten met een 1 op 1 parteer. Dat is voor podcast en radio. Maar nu is hij live hier in de studio. Ik had door Zea live in Noorderwien. When I got past the first darkness, I saw true love based on silence. When I saw that love been threatened, I grabbed my sword and fought with passion. When I got past the last darkness, I saw true love based on trust. When I saw that love been threatened, I grabbed my sword and fought with fate.
Zea, oftewel Arnold de Boer. Ja, mooi nummer. Straks doet hij nog meer trouwens hier in de studio. Had alles te krijgen met zijn laatste album, die intussen alweer een paar weken alleen uitkwam is. Maar we zouden er nog wijdwijdig om denken hoor. In kwatten trouwens met een lang verhaal nog met Arnold. Maar hij is gelukkig hier in de studio, want hij iepende met het iepeningsnummer eigenlijk van deze plaat. Wat dit is voor plaat? Hoe maakt die play het, Arnold? Is er iets van een definitie te aan van deze plaat? Elke plaat had een verhaal vaak, hè? Ja, nou, opvallend is dat deze is weer in het Engels, dat sowieso. We are still each other's only hope. Het is er zit wel voor mij een verhaal in. De gitaar staat centraal, maar ik zie wel heel veel kanten van de gitaar op. En ik maak ook de artiesten. Er zitten een soort gastartiesten uit Japan, uit Frankrijk, uit Zweden, Oostenrijk, uit Ghana. En zo breng ik eigenlijk alles een beetje bij elkaar. Dus het is een vrouw van de hele vrouw. Maar dan toch ik van mij. Klinkt een beetje alsof van al je brokjes die zelf bij elkaar puzzelen moest. Ja, dat waard het wel op een gegeven moment. Ja, ik hier gewoon na mijn laatste Friese plaat hier ben nog om een oorverhaal te schreeuwen en daar meer mensen van de hele wereld bij te loeken. En ja, zo ben ik gewoon de slag gegaan en heb ik bij verschillende noemers, bij verschillende vrienden eigenlijk oormuzikanten vregen om daar ik weer in mee te doen. Ja, het is een enorm opnameproces, om het zo maar eens uit te drukken. Verhoort er in dat proces dan nog een protte om de noemers en om het idee zelf? Of zit dat bij voorbaat al redelijk vast? Nee, daar hebben zij. Want ik bijvoorbeeld in een nummer, dat stuurde ik naar een vriend in Polen. En die daar een gitaarpartij bij. En toen stuurde ik het naar Mats Gustafsson, een geweldige saxofonist uit Zweden. En die kwam bij mij een gigantische solo, zeg maar. Werd terug het nummer, ik werd een andere richting kreeg. Dus dan ben ik aan het mixen. En dan soms dan betekent het ik van, oh, hier moet ik weer op reageren. Dus dan komt er ik weer een andere gitaar bij of dat soort dingen. Ja. Het is wel, op die manier reageer ik wel zeker op de muzikanten. Ja. Ken je dus muzikant, maar best ook een poëet. Schreeuwt de teksten als gedichten, om het zo maar zo uit te drukken. We hebben die inspiratie dit keer wij hellen, want vaak in de platen die het echt alle kanten wij, hè? Ja, nou, voor mij komen ideeën. Ik wil uit boeken, films, documentaires die ik zag. Dat kan je niet een keer een zin wezen of een beeld wat me pakt. En dan moet ik even alles op pauze zetten en dan schreeuw ik wat op. En dan kan dat samen het begin wezen van een nieuw nummer. Zeker. Ja, want een van de noemers, ja, ik neem het maar een nummer, het is eigenlijk een soort gedicht op muziek haast, is een hele kwart niet overigens. And the man killed the bird. Even dit Ruud als voorbeeld van misschien wel de rest van de plaat. Hoe best toen dit verhaaltje kwam? Het gaat door een jonkje en die komt met een zieke vogel thuis. Ja, dat klopt. Ja. Het zit in een documentaire, The Power of Myth. En die wie kan zien. En daar zit dan Joseph Campbell, een antropoloog, linguist, die onderzocht van alles, mythen, verhalen. En die vertelt op een gegeven moment een verhaaltje over een jonkje die maar een vogel thuis komt. Verhaal van uit de Congo, Pygmeeën. En die jongen die komt maar die vogel kan prachtig jongen, maar hij is ziek. En hij vreeg toen zijn hart, maak ik voor deze vogel zwaargie. En die hart zei, nee, we jou hier niet noemen een vogel. En als het ware, die smiet die vogel door de hikken en dus die vogel deed. Maar het verhaal gaat dan, dat maar de vogel gewoon de muziek ik deed. En die hart werd ziek en werd zieker en toen ging de hart ik deed. Dus dat verhaal van and the man killed the bird, but with the bird he killed the song, and with the song he killed himself. Dat zie je. Ik jerde dat verhaal en ik moest dat zo opschrijven en dat waren die drie zinnen en dat was het begin van dat nummer, zeg maar. Ja. Misschien wel exemplaars voor deze prachtige, intrigerende plaat. Ik denk net als een gewone vestjesplaat opzest. Maar deze, want er zit verschillende. Daar zit een nummer op van 15 minuten. Het is heel lang uitsponnen. Er zit wat een rock'n'roll nummer op. Meer gitaar georiënteerd. Maar ik dus wat het verhaal krijg die al. Maar eigenlijk ja, een soort gedicht op muziek. Zelfs tenminste had ik het een beetje ervaren in ieder geval. Even naar de vakkant van dit album. Want ik vind het een prachtige vakkant. Waar gaat dit maken? Giulia Spagnero, zij komt uit Italië, Udine. Ik ken haar omdat zij in Udine Hybrida Space, dat is een DIY rond te werst optredenkisten. Heb ik al meerdere keren in mijn muzikale leven heb ik daar spelen. Ze maken altijd prachtige posters voor die optredens. En toen dacht ik vreeg haar zeker een hoes van mijn mindje wel. En toen
Ik stuurde haar de titel en ik stuurde haar een paar versjes. En toen stuurde ze mij dit. En ik denk, nou, super, geweldig, mooie voorkant. Dus ja, cadeautje. Ik me voorstellen, het ziet er prachtig uit. Even kwart nog naar al die andere activiteiten, want het is hartstikke vol om op te nemen. Maar de eerste kwart met mijn Dean Band, daar best zo'n, dik het zien je hier lid van. DX, ik weer op tour. Ja. Die bestaat naar 44 hier. Ja. Dat is echt unbelievable trouwens. Dat wordt ik nog wel even druk, denk ik, of niet? Ja, we zijn weer druk aan het oefenen hier. Een hele nice set, meintje we. En dus vanaf 1 maart gaan we de wereld in. Dus wij, ja, maar de ex werden op tour. Maar mijn eigen plaat ben ik nog hier en daar zeker aan het spelen. En in februari komt er een dubplaat, een remixplaat van die noemers uit, hè? Ja, inderdaad. Een Duits label, Krachtladen Dub. Die hebben al je artiesten vregen om noemers van mij te remixen. Echt in een dub-style. Echt vette bas. En heel tof. Heel mooi remixed. Die komt in februari uit. Ja. Drukte genoeg. Goed, Ja. mooi is de best. We laten hem nog naar het want ik heb nog voor u optreden hier. Arnold de Boer, oftewel Zea, live in Noorderwien. I am all the styrofoam that doesn't well exist in the world. I am all the plutonium ever made, and I'll be getting really old. I'm like the Dust Bowl. Don't tell me that I wasn't told. And I'm also the opposite. I'm California getting cold. I am hopelessly responsible. I'm the king on the throne. I can't see it, I can't touch it, and it's not on my phone. And can I think it? I'm not sure, but I can feel it in my bones. We are all Donald Rumsfeld and his unknown unknowns. We discovered a new climate like Columbus or Guanani. Our minds are making curves with the grace of Pantani. But without cause and effect, say where will we be? Rolling a monstrous dice or swirling infinite scrutiny. We need to move beyond nature, reshape our ontology. Try grab an explosion, see what's after the prophecy. My brain needs an upgrade, everything is coming back to me. And these objects got phenomenal while emotions beset Roy Betty. Now did we pass by the truth? Did we just miss the common ground? Are we stuck with the fakers, big red pills in their mouths? Won't we see facts ever again? Just totalitarian clowns? No. But it will be Martha and George. We will stay afraid of Virginia Woolf all the way down. Thoughts and memories, fights and disagreements, children, seasons, melodies don't leave us, they one day will come back. What we owe to the fire, our sins, our depths, the flames cannot leave us, they one day will come back. The fire takes place, not the cinders, they reappear, and the leaves, they stay, spill fluids, and recreate. Repetition is a sign of forgiving. Repetition is a handle to believe. Repetition is a sign of forgiving. Repetition is a handle to believe. And the leaves, they stay. Spill fluids and recreate. Three kids in a forest throwing stones in the pond. Then spirits appeared, they left their herd alone. That memory has never seen the hand out of water. That memory has never seen the front of their mouths. The silhouettes through circles, the shape in the surface, the weight pulled down, swirling around. First time, last time, no time. Enter, exit, re-enter. They reappear, one body, one specter, one stone. One camel, one child, one lion. And the leaves, they stay, they stay, they stay. Spill fluids and recreate. And the leaves, they stay, they stay, they stay. Spill fluids
and recreate. There's that star again. It's time to move the sheep. There's that star again. Ontology. Nou goeie, dat wie een prachtig mooi nieuwsgierig optreden van Sea. Ik ben Volkert Wesseling, ik mag weer even wat zeggen. Willem dat even rustig gewoon, dus bij deze. Zo rondom 1940 werden er amper wekkers, lidstenen mobieltjes. Koest toen de tijd een parder vreegje, om die bijgelijks een uur of 6 moans wekker te maken. Een parder die tikte maar een stok op het door als raam. Krijgt zolang dat men duidelijk maakt dat hij of zij wekker wie. Zeker bedrijven maken je gebruik van, zodat ze wist wien dat het personeel op tijd ontwerkt wie. Een prachtige uitvinding. Ik stel me voor hoe heerlijk het is dat ik om zo'n uur maand wekker tikken word. En van 50 cent extra vregie als een parder mijn autoruiten ik nog even schraapje wil. Maar nee, het is mijn mobiel die mij een meest irritante toon aangeeft op een tijd waar ik hem op insteld heb. Ik kan ervoor kiezen om te snoezen, maar mochten de autoruiten bevijzend wijzen, kom ik te laat. Onder het genot van een betiet bakje koffie lijst alle appjes die jongens let als ze in de nacht binnenkomen binnen. Vaak zijn dat werkgerelateerde vragen. Checks 10 likes op Facebook als TikTok, valt altijd ouwe. Scrollst door de koppen van de NOS-app en zei de holle weer vol mooi vrouw het probleem. Redelijk, allerlei, gestrest, giest de door uit en zo is het mobieltje net voor te tanken. Zeker onder de jongerein is de telefoon een onmisbare knuffel, wekker, kranten, brief, hulpmiddel, squalboek, schrift, almanak, agenda, hobby en een grote aanleiding worden. Daarom heeft de regering bedacht om vanaf dit jaar in de klasse tijdens de lessen de mobiel te verbieden. Nou ja, net verbieden, maar als dringend advies maait Jan dat mobiel de leerprestaties net ten goede komt. Of dat de concentratie via te ziekje is. En nog maar net te spreken over de straling van zo'n ding. Ik ben benieuwd of de prestaties van leerlingen dan aanst ik beter binnen. Want bij thuiskomst van squallen kan ik me indenken dat alle appjes, snaps, TikTok-filmpjes, vlogs bijwerken worden moeten. De vraag is dan, worden leerling dan het aanleid van het te maken in huiswerk? Als het leren van een toets als examen? Is dan takkenmier het dringend advies van de regering dat ik thuis de mobieltjes verbinden worden? Ik zit al van mij. Een parder die de leerling wekker maakt. De telegrambesteller Del komt om met de mededeling dat de eerste 2 uren op squallen uitvallen. Dat is de dwarpsomromper raas niet eerst. Oh, wacht even. Ik heb een gemiste oproep. Nou, ik zal even die persoon appen dat ik midden in opnames van Noorderwind zit. Could it be we never met before? I can recall that we have said these words never before, never before.
Ja, meer dan 40 jaar verleden hot and happening. Ja, hoe het precies zit, dat weet ik ook niet. Want ik wie er net bij eerlijk zijn. Maar goed, vanaf begin jaren 80 wie dit een band die vaak optreden. De Bills. Ik kreeg een mailtje van Tony. Want Tony Tingen, die ken ik als muzikant. En die zei, ja, we zijn weer eens even bij elkaar. Een heel verhaal. En ik zei, kom maar eens even daar. Vinden we hartstikke leuk altijd. Dat is het goed, hè? Jongetje 80 ongeveer. Ja, 1980 tot 84. Stel even de band voor. Leeuw van Wely, gitaar. Rick van Oosten, bas. Achter mij drums, Volkert Vlonk. En Thijs van Wely op toetsen. En ik moet zeggen, Thijs short er net uit. Of wie die in jongetje 80 een puber of zo? Nee, dat weet ik net, maar... Ja, voor de mensen die blijven eeuwig jong, hè? Ja, nee, hij is onze gastspeler vandaag, dus. Ja. De zoon van Leeuwen. Ja. Maar wat er ook achter zit qua vraag, is de rest nog van de originele bezetting? Ja, zeker. Ja, alle 4. Wat is het verhaal van de Bills? Wat is het verhaal van de Bills? Dat geef ik even aan Leeuw over. Vertel eens even. Ja, nou, ik wil het verhaal wel vertellen, maar ik wil even zeggen dat Thijs, die kleine jongen die daar zit, die doet tot onze toetsen. Maar toen wij spelen, ik dacht een beetje half in het Fries, Nederlands, zo'n beetje. Wij hebben 4 jaar speelden. 3 jaar met je 4 en het laatste hier wie er een toetsen is bij. Bert Koppers, die is helaas verstoorn. Dus mijn zoon die valt eventjes in voor Mooi. deze. Tot zover de dienstmededeling. Maar wat is het verhaal van de band? Nou ja, wij spelen in de tijd dat er vooral wat punkers hadden hier. Maar wij waren toch wel een beetje meer de rockers. Dus we halen eigenlijk al een beetje praat van wat spelen wij nou in die tijd. En we doen, Rick, help me even, dat was nieuw. Ik geef even een recht uit. Ja. En destijds was New Wave nogal in. Dus wij kregen snel het etiket Wave Rock. Daar ben ik ook blij mee. Maar je maakt aardig via skop. De Paradiso, bij hem moet je al net spelen. Ja, Paradiso. Hoe kan je hem dat al horen? Eerlijk? Ja. Hoeveel gaan hem ervan betalen? Nee, zoals de security. Nu de security. Die zou daar spelen en die werd ziek of weet ik veel wat. En toen heeft onze manager, Annie, heeft ons gelijk erin gezet. Wie een vriend van elkaar? Wie meer een squadder bent? Nee, nou, Leeuw en ik kennen elkaar al meer dan 50 jaar. Dat is wel op school begonnen. Ja. Ik ken helemaal geen Fries, zoals je hoort. Maar dat jouwt niet. Wie mij nog net opvalt. Ja, nee. ja. Maar je gaat hier of jou 5 hem spelen, toch? Ja. En waarom stoppen? Iedereen ging het land in, zeg maar. Dat was toen nog de basis Leeuwarden, Jouwert. Ja. En toen zijn we ons over het land gaan verspreiden in diverse bands. En een paar jaar geleden kregen we het idee, zullen we nog een keer? Ja. Nou ja, dan krijg ik van dat soort appjes krijg ik wel eens vaker. Van, in dit geval van Tony. Ik zeg, goh, hartstikke in plak. Ik vind het hartstikke leuk. Dat je dan na meer dan 40 jaar weer eens bij elkaar komen. Hoe is dat in het oefenhok? Ja, het is fantastisch. Ja, dat is gewoon weer een bepaald gevoel. Die kan je niet uitleggen. Wat zien je altijd nog contact houden? Nou, via Facebook. Ja, precies. Ja, kregen we weer contact. Ja, wij in principe hebben we niet meer echt contact houden. Maar op een gegeven moment door Facebook, die raakte weer met die bevriend. En zo is het langzamerhand weer bij elkaar gekomen. Ja. En wat is de bedoeling? Gewoon 1 keer voor een reunie? Ja. Nou, dit is natuurlijk geweldig dat we hier binnen. Ik vind het gewoon leuk. Ja, en daar hebben we altijd plak voor. Van mij gaat in vervulling. En we gaan straks op 20 april... Ja. Nee, meisje, maar even reclame. 20 april hebben we 1 optreden in het Tromtheater in Leeuwarden. En dat is tevens het sluitstuk van het verhaal. Dat moet wel eens vaker zijn, hè? En dan doeken ze daarna nog een pik. Hadden we al eerder gehad natuurlijk, hè? Ja. Je mag gewoon een lekker gevoel. En je moet naar al die hebben. Dus hebben jongens even spelen. Ouder worden natuurlijk. En gaat wat langzamer, en wat leger soms. Maar het is wel ook rieselijk leuk. Ja. Nou, en ik vind het leuk dat je er binnen. Nogmaals, wanneer? 20 april. Waar? Zaterdag 20 april. Het Tromtheater in Leeuwarden. Maar nou in Noorderwien. De Bills live in Noorderwien. Om correct te wezen.
struggle for life. We get it the hard way, but it's worth its strive. The two of us playing till we won in the end. The outcome is easy, we both go to win. The interaction of power and upgoing line. The fender is yours, the fender is mine. The interaction of power and upgoing line. The fender is yours, the fender is mine. Oh yeah, it's a love game and struggle for life. We get it the hard way, but it's worth its strive. It's a love game, the bottom that's sad. The more that we fight, yeah, the closer we get. The two of us playing to be one in the end. The outcome is easy, we both go to win. The interaction of power and upgoing line. The fender is yours, the fender is mine. The interaction of power and upgoing line. The fender is yours, the fender is mine. Oh yeah. It's a love game, a struggle for life. We get it the hard way, but it's worth its strive. It's a love game, a part of the sad. Well, the more that we fight, yeah, the closer we get. It's a love game, a struggle for life. Don't get it the hard way, but it's worth its strive. Morning, morning, get out of bed. The kids are screaming, that's rim in my head. I'm drinking coffee, reading the papers, making a new song, 'cause the song in my head. Every day it's just the same. Just a lousy day. Early morning, get into bed. My head is full of alcohol. It makes me so sad. I'm scared, baby. Scared for a new day. What will the future bring? Nobody can say. Every day it's just the same. Just another day.
Het blijft een mooi verhaal. Meer als 40 jaar verlien ooit uiteenzetten als eigenlijk een soort squallenband. En dan nou de reunie. Fantastisch om de Bills weer even in de studio te hebben. Nou goed, ze treden nog één keer live op. Dus bij deze hak de tip even in. Nog net 44 jaar onderwijs. Maar wel allemaal mijn ervaring intussen is de man naast me, Sipke Visser. En die is mij een fantastische band. Je weer eens te loren kan. Want net de eerste keer dat zie je speel je overigens. No Saint. Sipke, hoe is het? Best. Stel even de band voor. Nou, aan de linkerkant op bas is Matthijs Jansma. Bas Kleine op een mondharmonica. En mijn zwager Mark Bos op een gitaar. Is dit nou een beetje de definitieve bezetting van de groep, Sisma? Ja, dit is wel de definitieve bezetting. We hadden wel eens dat we denken van dit moet er bij of dat. Maar ja, als het goed is, dan is het goed. En met je jou, dan hebben we oefensessies op tongetjes, op wijze jongens. En dan hebben we product gezelligheid. En we halen je dezelfde smaak muziek, dus ja, dan klikt het gewoon. Ja. Maar goed, dan wist de eerste solo bezig en dan begint meestal tevreden en dan begint te ziekje. En wat is ideaal, wat voor sound was het? Dat ben vaak hele processen, hè? Ja, klopt. Dat wie het nou was, dat ik hier heel lang tijd had ik toen niks dingen natuurlijk. En toen bracht ik hem met een coverkeurt. Nou ja, dat kwam ook goed binnen. En toen kreeg ik in één keer een bericht van Bas. Wij wilden eigenlijk wat opzetten, maar wat meerdere bandleden, iets in de blues. Steeds maar maak het niet. En zo kwam ik eerst bij Mark en toen kwam Bas er letter bij en toen werd dat een heel klikje. Ja, fantastisch dat dat gewoon van iets solo naar sites ging gaan. Nou ja, een lekkere muziek maatje. Ja, zeker. Ja, al je eigen nummers. We hebben een paar covers ertussen, maar we proberen altijd uw eigen ervan te maken. Maar ja, deze twee nummers die we doen, dan ben al je eigen schreeuwen. Bas, ik ken die man van de blues onder oren, maar dit is wat Amerikanen. Country is lekker, hè? Dat is hartstikke lekker. Ja, kan je weer hele andere dingen doen. Ja. Dat is ook zin, ja. Maar hij qua molharp heel oor spelen? Ja, het is veel gedoseerder ook. En, ik kan er echt mijn ei enorm goed in kwijt. Ja, heerlijk. Maar het is even een oorsfeer, een oor... Ja, maar dat kan ook. En, er zijn meer muzieksoorten waar je mondharmonica op kan spelen, dus... Hartstikke leuk om te doen. En het lijkt me leuk, jonge kerels, jonge talenten. En dan kun je weer wat del zetten. Wat wil je daarmee zeggen, jongen? Nee. Nee, ze slepen me mee. Ja. Ik bedoel positief. Ja, nee. Wat ben je verder het plan? Wat wil je hem? Wat wil je met leven? Er komt mijn album aan. Ben volgens mij ook al een tijdje met douane, toch? Schreeuwen van nummers. Ja, het is ook wel een beetje toetsieken van welke nummers doen we dit, doen we dat. Wat voor album wordt het? Want je kan het niet heel zielig naar heel vlot gaan, dat wel, hè. We zijn al een beetje aan het uitzieken, maar als het nou staat, dan van elke maand komt er dan een nummer uit. En uiteindelijk wordt dat het album. En dat wordt al je eigen schreeuwnummers een beetje het had een beetje dat country, dat een beetje triest. En dan het volgende album, misschien komt er dan wel volgende album week. Maar de eerste 8 nummers we een beetje op de echte country manier. En mix mijn blues. Kom je nog weg? Zeker. Oh, die kleren? Zeker. En het album daarna ik weer? Ja, zeker. En daarna? Zeker, ja. Oh nee, nou, dan ben ik haast met pensioen, denk ik. Je bent altijd welkom hoor. Ja, dank je. Hartstikke mooi. Goed, zei je nog optreden hier, Horse in the Garden? Maar toch is er een soort site waar mensen nog wat informatie vinden kunnen? Maar ja, voornamelijk gewoon op Facebook, gewoon No Saint of het is op Sipke Visser. En ik deel altijd wel wat en de jongens delen ook wel wat. Wie maak je een beetje bekend, meisje? Ja, bekend. Ja, wie wil gewoon graag dat... en met bekendheid we spelen hier, blablabla. Ja, maar gewoon dat mensen genieten van de muziek. No Saint, live in Noorderwien. While I'm fever, it's got me shaking on my feet. The water won't have me. The devil's got me beat. So sharpen a blade, sharpen a blade, turn me away. hometown.
walk a fine line. No wrong from right, you hide from the light. Decided fades, decided fades, and you and me. Come on down, you know the way, and we'll make sure you enjoy your stay. To make way for the hounds of hell. Shaking on my feet, the water won't have me, the devil's got me beat. So sharpen the blades, I'm waiting for those hounds of hell. She's grown, still she cries for him, a so-called warm home. Lights up a smoke and weeps soft. It's just about that our man she couldn't love. Dark hair and bright blue eyes, wearing on a perfect smile, but inside she cries. When someone speaks of the gallows pole, you can hear weeping soft and praying for the soul. Only one cowboy out of place in my mind, and only one outlaw satisfied. Careless love, a careless night. Sails she hopes to dream about him. She turns down the lights, down to the water,
where they met. She dives into the pool with any kind of regret. Only one cowboy out of place in my mind, and only one outlaw ever satisfied. Only one cowboy that was on my mind, and only one outlaw ever satisfied. Altijd goed om Sipke Visser en zijn muzikale maten maar even in de studio te treffen. En ja, ik maar zeggen, prachtige noemers. Ik heb er altijd wel een zwak voor dit soort van muziek. Hak ik voor de volgende gast. We zeggen hem al even aan het begin van het programma. Dus ja, dan denk je, ik ga de band dooruit. Ik begin er net maar hoor. En dan komt er hier door een raptiel band. Mag jou een rap of reptiel? Nou, Willem zei altijd raptiel. Ja. En, maar het is reptiel, van rappen. Ja, ja. Ja, dus. Maar reptiel, dat klinkt dan ook weer een beetje... Ja. Best een soort reptiel, dat vind ik dan ook weer na. Nee, een raptiel. En ze zeggen altijd, is het nou een reptiel of raptiel? En dan zeg ik altijd, Willem zegt een raptiel, dus jij mag een raptiel zeggen. Maar even oors vriend, want ik dacht dat ik u de band weer, maar de beginster van mij. Nou, ik denk... Wat is dit? Ik denk, ik ga er gewoon eens mee beginnen. En, nee. Nou, bevalt het een beetje? Ja, nou, ik vind hem heel rustig, dus dat is fijn. En hij had een tattoo, hè? Ja, kijk, het is een tattoo van Hyde. Ja. Nou, ik kan het wel even uitleggen. Hè. Er komt een show aan, de Frieske Daddy Show. En er komt een album aan, dat heet Frieske Daddy. En toen dacht ik aan mezelf, maar ik heb helemaal nog geen kind. Dus het wordt wel eens tijd dat ik een kind ga nemen. Ja. En doordat ik het heel druk heb, dacht ik, nou, ik wil een kind hebben die wat rustiger is. Die kan slapen in de auto, als het moet. Nou, Hendrik kan dat. Ja. Het is een soort leasebaby. Het is een leasebaby, ja zeker. Ik mag hem even lenen. Ja. En nou ja, het bevalt tot nu toe hartstikke goed. Ja. Ja. Ik hier net trouwens dus een kinderwens hier, joh. Had ik ook niet door. Nee. Maar de Hendrik, nou, die, weet je, ik heb ook gezien hoe leuk kinderen zijn door Hendrik. En nou, al flauwigheid. Het is een beetje de grap, zeg maar, dat Hendrik altijd meegaat met dingen. En ik doe altijd op de social media dat ik echt de vader ben. Ja, dat rent hartstikke mooi trouwens, hè? Dat hele raptiel verhaal. Ja. En de Frieske Daddy. Maar doe neemt u's, en dat vind ik heel gezongen overigens. De Friestalig en ik een beetje op de hak, hè? Nou, op de hak, dat vind ik een beetje lastig. Maar ik probeer op de hak, nou ja... Okay, ik ben knippig. Ja, want mijn moeder is een Frieske mem. Ja, en die had van die leuke Frieske gewoontes. En ik dacht altijd, nou, dat is alleen mijn moeder. En sinds dat ik het op video doe, is het opeens... Mijn moeder is zeg maar alle Friese moeders. Dus dat is heel erg leuk. Ja, want ik herken het eigenlijk, ja. Ja. Nee, dat is wel even belangrijk. Ik probeer altijd wel iets herkenbaars te maken. Ik probeer altijd wel dat mensen iets... dat herkenbaar vinden. En ik wil eigenlijk nooit iemand beledigen of iets. Of, nee, dat is meteen op een leuke manier. Ja. De rare eigenaardigheden van net alleen een Frieske Bemmer overigens. Want het gaat een beetje de hele Friestaligheid en uw leven hier. En daar mij best wel eens een knipeeg bij, vind ik. Het gaat erom, we hebben... ook door die filmpjes merk ik dat we een prachtige Friese cultuur hebben. Met echt onze eigen dingen die we doen. Bam. Of ja. Nou, bam, wat is het even? Is het even? Nou, is mij die leven. Maar ik vind dat prachtig. En de reacties zijn ook fantastisch. En, maar dan ben je wel opgegroeid, maar net met Fries dus. Nee, dat is echt bijzonder. En mensen die vinden daar meestal ook wat van. Maar ja, dat ben ik totalig toch. Nee, ik vind er niks van. Maar het is wel grappig. Daar staan nou een beetje mee onderhouden. Ja, nee, het is heel grappig hoe het is gegaan. En ik ben in Friesland geboren. Mijn ouders praten ook Fries onderling. We hebben gekozen om tegen mij Nederlands te praten. Maar ja, ik heb Paak en Beppen. En alles om me heen is Fries. Ja. Dus ja, je vangt wel eens wat op. En ik kan het ook wel praten. Alleen nu ik hier met jou sta in zo'n studio, wil ik liever Nederlands met je praten. Want dan kom ik beter uit mijn woorden. Ja. Even toch het muzikale deel. Wat voor plaat wordt het? Want we gaan nog een beetje over de gimmick en het inhoud en het verhaal.
Maar dan ben je muzikant, dan ben je rapper, tekstschreeuwer. Hoe hast je het opgepakt? Nou, het is echt een proces geweest van een half jaar. Hè, het is wel heel grappig. Ik weet niet of dat relevant is. Ja hoor. Maar in een liedje vertel ik dat ik single ben. En nu heb ik een vriendin. Ja. En ik heb het liedje net uitgebracht. Dus mijn vriendin die zei van, hey, hallo. Of die plaat eruit, of ik eruit. Toen is zij eruit gegaan. Nee, dat is flauw. Wat wil ik zeggen? Ja, het is een album met heel veel gastartiesten. Maar niet alleen maar gastartiesten die rappen. Maar ook gastartiesten van TikTok die een leuk stukje erop vertellen. En mij vaderlijk advies geven. Het is lekker dansbaar. Er zit ook een mooi emotioneel nummer in. Dat heet Vrij als een Vogel. Dat heb ik samen gedaan met Muziekzolder in Wolvenga. Die hebben een koortje. En daar doe ik rapworkshop voor. En die zeiden van, nou, wij willen je daarin wel helpen. Dus het is een heel lang proces geweest. Maar wel echt heel vet. Maak ze de beats zelf? Nee. Ik heb verschillende mensen daarvoor. Ik heb zeg maar een wens. Dat vertel ik dan. Nou, ik wil zo'n beat of ik wil zo'n beat. En dan komen ze daarmee en dan doe ik daar mijn eigen dingetje op. En samen bouwen we dat. Ja, ik ben een liefhebber en ze klinken echt vet. Ze hebben een hele goede beat. Ja, nee, serieus. Ja, daar zit nogal verschil in, wat dat onbelangrijk. Goed jongen, de Frieske Daddy Show dus. Dat wordt gewoon een gezellige, noffelijke muzikale Janne. Ja, dat wordt een avond... Met luiers. Ja, met luiers. Even kijken, heeft hij... Nou, het is goed nog. Ruften, hè, nemen wij dan. Ja, Ruften? Ja. Skitsies, hè? Ja, wij aan Ruft. Oh, skiet. Nou, dan wordt het een beetje vulgair nu. Maar waar was ik? Ja, Frieske Daddy Show. Dat wordt, het is een soort babyshow voor Hendrik. Het wordt gekkigheid, Frieske Dumkes. Er komt een heel groot scherm met allemaal leuke filmpjes. Hè, want ik ben toch die TikTok-persoon. Ja. En er komen gastartiesten en ook TikTokkers. Die doen een bepaalde oefeningen met de artiesten. En het wordt een avondje met entertainment. Entertainment op alle manieren die je kan wensen. Wanneer en waar? Nog één keer? Ja, vrijdag 2 februari in de Neushoorn, in de grote zaal zelfs. En het wordt fantastisch en de kaartjes zijn nu nog beschikbaar. Hij doet nog een prachtig nummer. Frieske Daddy, live in Noorderwien. Ik zit al vast. Dit weer Noorderwien. Na week ben je er weer. Frieske Daddy. Dames en heren, het is je Frieske Daddy, a.k.a. Reptiel, a.k.a. je beste vriend in donkere dagen. Ik ben hier met mijn zoon Hendrik. Doe ik het goed? En we houden van hem. En jullie houden van hem. Doe ik het goed? In 3, 2, 1. Doe ik het goed? Heidi, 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 Heidi. Doe ik het goed? Heidi, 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 Heidi. Doe ik het goed? Zeker. Goed. Ja. Goed. Jij doet het goed, maar ik doe het beter. Harde rappers in de pan, ja, noem me Peter. Ze hebben mij gestrikt, ja, net zoals een veter. Shout-out naar je mem, ik was je Heidi toen we samen ontbeten. Drop naar de grond of je beppe is gevallen. Kan niet rekenen, maar ben altijd op getallen. Gedraag me als een baby, maar dat zal je niet bevallen. Als je mij niet mag, dan zal ik mij niet aanpassen. Ben een jokken, want ik ga lekker. Strijd aan die mening, want ik weet het veel beter. Laat me even slapen, geen zin in de wekker. Ben de baas in de kringen, net een onderzetter. Doe ik het goed? Doe ik het goed? Heidi, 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 Heidi. Doe ik het goed? Heidi, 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 En ik doe het goed. Heidi, Heidi. Doe het goed? Hendrik zegt ja. Ja, je doet het goed, maar ben nog geen vader. Want je vader is weg, hij is melk aan het halen. Je hebt de boot gemist en ik zag hem net varen. Ik ben het beste, je mag het vragen naar mijn baken. Ben een leuke fan met een klein accent. Maar na een date zal je snel zien dat het went. Ik hoef geen Barbie pop, ook al als je mij niet kent. Ik heb geen geld, maar doe net alsof ik spend. Als ik binnenkom zeg ik koeien. Ik vecht voor mijn dromen, maar met jou kan ik stoeien. Je geeft me aandacht en dan zal ik snel groeien. Je mag me wel wat vragen, maar verder niet bemoeien. Heidi, Nee, niet bemoeien. Heidi. Oké, komt-ie. In 3, 2, 1. Doe ik het goed? Heidi, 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 Heidi. Doe ik het goed? Heidi, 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 Heidi. Doe ik het goed? Jij doet het goed. Goed. Omroep doet het goed. Goed. Willem doet het goed. Goed. Dames en heren, het was je Frieske Daddy.